Goeiedag, Noorwien live, mooie vreed, mooie meisken en protte willen, succes. Het is weer vreed een beetje, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Zeker 2 mensen. Zie je wat loert, maar ik ben mijn project waan eigenlijk. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Ja, die keer mij fotograaf Erik-Jan Koopmans. Ja. Meidje, we zijn van plan om 15 schilderijen te maken ongeveer. Maar we hebben een songtekst uitbeelden of een stukje uit een songtekst van verschillende artiesten. En we gaan nou 2 kleren. En ja. Nou ja, daar hebben we deze dan broek. Dit is dan broek van een poster. En ja, ik denk dat het nog wel een goed idee wordt, maar dan houden we een vrij grote expositie met ik ben mijn band erbij of zo. En ja. Wat videobeelden op morgen. En nou ja. Dus eigenlijk is het voor u, qua dit project in ieder geval, een soort testcase op een test. Ja. Heldendom en helden, Lietse Hille, ja! Wat een held! Ja, vanzelf. Ik kijk goede verhalen door Jen. Ja, ik volg natuurlijk Noorderwien live. En ook, Ja, hartstikke leuk. Erelid bij Noorderwien live. Ja, hartstikke leuk. Het is altijd weer een feest als er wel met Noorden gebeurt hier. Ja. Dus ik vind het mooi dat het programma nog steeds besteedt. Ja. Go Willem! Yes, go Willem. En Ja. muziek natuurlijk, dat het mij in elkaar. Ja, maar dat maakt het programma nou juist zo speciaal. Want ik bedoel, nou zit hier weer een jongen uit Oeganda. Wie hij er staat een hele mooie goede muzikant uit Bussenkrak te spelen. Dat is het leuke van Noorderwien. Alles ken je, alles mij hier en alles wat je rek speelt en alles wat accepteert. Willem is gewoon een liefhebber van muziek wat dat dan wordt. En dat straalt direct uit op de televisie. En dat jaren we op de radio. Iedereen krijgt je een kans, dat is hartstikke mooi. Nou ja. Zelfs ik. Ik jou nog weer een keer. Together komen we de hoek. Together komen we de hoek. Yeah, this is for my brothers, my sisters, my lovers like hip-hop. I'm in it like in for them quarters. Als ze dat nacht doen. Altijd hè? Waar is het meest nacht doen? Ik heb eigenlijk geen idee. Ik weet niet welke muziek. Ik heb het mailtje moest juist dat ik dat laat werken, dus ik heb het mailtje net bezoen eigenlijk, zeg ik zo. Oh ja. Ik weet niet welke muziek dat er komt. Maar dat komt wel goed met de camerabeweging en daarvan. Herman is erbij, Charles zit er gieten aan, dus goed team hè, dan komt dat wel goed. De Noorderwien live backstage. Oké, dan altijd even spelen. Is the sound. It's the voice, the singing. Fijn, hè? Dan kun je zingen, moeder. Ook doe wat. Zoals je net deed. Oh. Oh, die jongen, ja, tong, die jongen. Ja, nou, die het lijkt wel een Noord-Koreaanse presentatrice die het vertelt dat die wat die Gong Gong, weet ik hoe die heet. Allemaal van plan is, ja, dus. En maar hier de dirigent, maar ik vind het ook een beetje regisseur. Je hebt al die hoedjes en de clean. En hoe is dat op Oornkam, op te begin met de clean? Nou, wij hieten score excentriek. En toen had ik eerst een paar jongen bezig geweest met wat is eigenlijk excentriek. Nou, dan zie je er oorzuist als gewoon. Of je wil iets met je kleding of met je uitdagingen waar je zin in hebt. Tattoos of andere dingen, piercings en clean. Oh. Ja. En de tattoos en de piercings, daar ben we net aan het aan. Goeiedag, Noorderwien live! Ja, waar is dat volle nacht toen al hier? Hé, dan word ik al wekker. Ze willen alleen het interview worden vanzelf. Zo spannend, want ze staan aan. Gaan ze de show openen. Ja, daarom doe ik zo vol energie in mijn stem. Ik wist wel, dan krijg ik nog een opname, maar... Ja. Oh ja, nou begint het echt. Ja. Oei. En nou en dus optreden in Noorderwien live met een hele grote groep, maar hoe wie het? Hartstikke mooi. Oh. Ja, voor herhaling vatbaar. Ja, nou heel graag. Ja. Ja, heel leuk. Ja, mooi meid en meisje. Ja. En wat keer al je terug heen dan als ontzongen bent? Ja, eigenlijk, tenminste wat mij persoonlijk omgeeft, eigenlijk niks. Ja, mooi. Dat is helemaal, dat is wel een stukje spanning natuurlijk, hè, en dat het goed bij mij, maar
Ja, nee, dat is mooi geconcentreerd, tenminste mij persoonlijk, maar ja. Ja. Een hele ervaring. Ik zag het alle vreed en dat is een keer mooi om hier live weg te wijzen. Ja.